hebben op deze vlaaiendag hebben we dus 3 categorieën. Bij de bakkers hebben we de rieste vlaai en de abrikozenvlaai. Wat de wedstrijd is voor de beste Limburgse abrikozenvlaai. En voor de scholen hebben we de kersenvlaai gekozen. Met de koningsklasse van dit jaar is eigenlijk de abrikozenvlaai. De koningsklasse van dit jaar is inderdaad de abrikozenvlaai. En ik ben straks langs de tafels gelopen. En daar zit inderdaad doorzin de algemene eerste indruk verschillende perfecte vlaaien. Dus de strijd zal heus wel er nog zijn om straks de beste eruit te krijgen. In mijn ogen zijn de ribbels te dik. Ja. Mooi geweest. Maar het is een hele mooie waakje. Ja. Ik krijg daar zeker een af voor. Ja. Dat is te dik tegen de deegvulling is de houding klopt niet. Aroma smaak is goed. Zeker. Een vlaai die wordt gekeurd op de korst, de bodem, de vulling, de smaak en aroma en de algemene indruk. Dus is ze net gesukkerd, is ze fatsoenlijk afgewerkt, is de kleur in combinaties goed. Was dit nou een topper? Het was een van de betere, ja. Want? Het was een mooie gekleurde vlaai. Netjes afgewerkt en heel neutraal van smaak, waardoor veel mensen zullen zeggen van ja, dat vind ik een lekker vlaai. Zo huur een abrikozenvlaai te zien. Ja. Smaak op 7. Algemene afhaling op 7. 36 punten. Ziet je Nederlands helemaal klaar met de abrikozenvlaai? Nee, dat blijft lekker. Hoe voorkom je nou dat die vlaai eigenlijk ernaast komt op het net van de dag? Dat ben ik nog tot gewoon echt ervaren. Ieder heeft zo'n 40 vlaaien, maar daartussendoor drinken we water, we spoelen ze mond natuurlijk. Daarna hebben we dadelijk even een pauze, dat je even iets anders als die vlaai hebt. Het is niet het is niet zoet. Als ik zo zit, dan ook nog even. Ja, ja, niet. Ja, ook pittig, ga je ook dit, maar ja, dat wil ik niet. 6. Het is ultra geheim wie de winnaar is. Je weet het eigenlijk niet allemaal. Nee, we weten het met 2 juryleden en 1 administrateur. En dat moet je ook helemaal geven, want tegenwoordig met die media, Twitter, Facebook, ik noem maar op, het gaat rond weer een vuurtje. Dus dat moeten we geheim worden.